bespreken in Bart's Studio de meest legendarische instrumenten en technieken uit de muziekgeschiedenis. Vandaag een techniek die ook wel de Photoshop van de popmuziek wordt genoemd. Autotune. En ik begin gelijk met een aantal liedjes waar autotune in voorkomt. Bijvoorbeeld deze. Zonder jou was er geen muziek, dus ik geef nu niet. Ik ben nu de man op de reunie. That rock and roll, that future flow. I'm blue, I'll be so sad that you're leaving. Als het gaat over autotune, dan komt eigenlijk altijd dit laatste voorbeeld voorbij. Cher met Believe. Waarom? Nou, Cher was de eerste die deze techniek gebruikte, of eerder misbruikte. Wat ik daarmee bedoel, leg ik zo meteen uit. Het was 98 dat dit een hit werd en in 1997 werd de techniek geïntroduceerd, autotune, door een man die eerst in de olieindustrie werkte en later pacemakers is gaan maken. Hij noemde zich digitaal signaalverwerker en dat was autotune ook. Kijk, autotune kan het signaal, in dit geval mijn stem, digitaal bewerken. En wat bewerkt hij dan? Nou, de toonhoogte. Ik kan het laten horen als ik het handmatig doe. Stel dat ik hem omhoog breng, dan krijg je dit. Zet ik hem lager, dan krijg je dit. Oh, I am your father. Dit is kinky, zeg. Wauw, ik zet hem weer even terug. Wat het mooie is van autotune, is dat hij dat automatisch kan gaan doen. Dus op het moment dat ik iets te hoog zing, dan zet hij hem iets te lager. Zing ik iets te laag, dan gaat hij hem iets hoger proberen te zetten. En op die manier krijg je echt autotune. Het automatisch op hoogte brengen van mijn stem. Nou, stel nou dat je een hele goede zanger of zangeres ineens gaat autotunen. Wat gebeurt er dan? Ik kan het laten horen door middel van een voorbeeld van Whitney Houston. How Will I Know laat ik aan je horen. A cappella, dus alleen haar zang en zonder autotune. Nou, waarschijnlijk hoor je het zelf ook wel gelijk. Deze dame heeft helemaal geen autotune nodig, joh. Die zingt echt waanzinnig. Maar wat gebeurt er als ik het wel aanzet? Dan zul je zien dat hij blauw gaat knipperen zodra hij iets te laag zit, haar zangstem. En hij wordt oranje zodra ze iets te hoog zit. Kijk even mee. Ik weet niet hoe het met jou zit, maar ik hoor niet eens verschil. Whitney Houston zingt zo goed dat de autotune er eigenlijk niks mee kan. De uitslag is ook minimaal, 3 tot 5% verschil. Maar wat gebeurt er als ik het zelf ga zingen? Oké, dit wordt gênant. When I wake from dreaming, tell me is it really love? Nou, niks te veel gezegd, toch? Het werd gênant. En knettervals. Ik ga kijken of autotune hier iets mee kan. En let dan ook weer op de uitslag van het oranje en blauwe metertje. When I wake from dreaming, tell me is it really love? En je ziet het al, hij slaat veel verder uit. Hij gaat nu tot 25% correctie. En dan is het nog eigenlijk niet goed. Het is nog steeds niet prettig om naar te luisteren. Ik ga hem daarom nog wat opvoeren. Ik zet echt het tunen maximaal. Dus ik ga het nu maximaal aanpassen. Eigenlijk misbruik ik dus nu autotune. Want eigenlijk is de bedoeling om het onhoorbaar aan te passen. Ik maak het nu zeer hoorbaar. Je krijgt dan dit. When I wake from dreaming, tell me is it really love? Grappig, hè? Dan krijg je een beetje dat Ronnie Flex, T-Pain, Cher-achtige geluid. En daar was hij oorspronkelijk helemaal niet voor bedoeld. Autotune was bedoeld om onhoorbaar gebruikt te worden. Om redelijk goede zangers en wat mindere zangers wat beter te laten klinken. Echt een hulpmiddel. Maar ja, toen die knop in 1998 helemaal naar rechts werd opengedraaid, ja, toen was er geen houden meer aan. En werd de hele hip-hop scene gek en gebruikten ze het volop. Misschien wel leuk om te vertellen dat autotune niet alleen werd gebruikt op zang. Nog steeds niet. Het wordt ook gebruikt op gitaren of andere instrumenten. En je kunt het bijvoorbeeld gebruiken op, beetje flauw geintje, de eerste maandag van de maansirene. En wat dacht je van je eigen hond? En de afkondiging van deze video doe ik uiteraard ook via autotune. Dankjewel voor het kijken en graag tot de volgende.